Maar ik kan Isabeltje. Maar verder naar het museum. Naar de bioscoop. En vind je het een leuke film? Ja. Wat dan? Om de hotel. Hotel? Besteedt dat dan? Nee. Oh. Net echt? Nee. En waar ben je in? In Heerenveen? Nee, steeds. Oh, in Smits. Mooi. En wat is er met paarden? Die sliept nou. Leuk. Wat heeft alle gezongen? Theepatten, koffie, En wat dan meer? thee. Ik heb een theeputje gekregen. Dat heeft dat zelf maken? Ja. Oh, dat vind ik echt leuk. En ik heb bij Sanne een paar keer een beppe eten. En we hier maar een digitaal huisdier. En nog een... Sanne hier nog kleur. En toen hebben we nog maar popjes. Die konden we aanklaaien. De choca, ovo, sugar, mangue.